Conjugaison des verbes à deux bases, groep 2. In de eerste les van verb à deux bases heb je de werkwoorden van groep 1 gezien. Werkwoorden die één stam hebben voor de enkelvoudsvormen en de il meervoudsvorm en nog één stam hebben voor de nous-vous vormen. In deze les gaan we de werkwoorden die bij groep 2 horen bespreken. Autre verbe à deux bases. Werkwoorden die bij groep 2 horen hebben één stam bij de enkelvoudsvormen en één stam bij de meervoudsvormen. Nous, vous, il. Lire, se taire. Werkwoorden zoals lire en se taire krijgen een S achter de stam van alle persoonsvormen van het meervoud. Kijk naar de volgende. Je lis, tu lis, il, elle, on lit zonder S, maar nous lis, vous lis, il lis wel met een S. Met de uitgangen zeg je je lis, tu lis, il lit, nous lisons, vous lisez, ils lisent. Andere werkwoorden zoals lire, traduire, interdire, conduire, cuire, dire, détruire, construire, élire, produire. Let op, dire, nous disons, maar vous dites. Se taire wordt op dezelfde manier vervoerd als lire. Je zet een S achter de stam van alle persoonsvormen van het meervoud. Met de uitgangen zeg je je me tais, tu te tais, il, elle, on se tait, nous nous taisons, vous vous taisez, il, elle se taisent. Andere werkwoorden, plaire, déplaire. Hoe leer je deze werkwoorden? Neem de stam van het hele werkwoord en zet een S achter de stam bij de nous, vous, il, elle vormen. Leer ook de uitgangen. Leren. Je, tu, il, elle, on. Gebruik je de stam LI plus de uitgang SST. Nous, vous, il, elle. Gebruik je de stam plus S en de uitgang ONS, EZ, ENT. Se taire. Je, tu, il, elle, on. Gebruik je ook de stam plus de uitgang SST. Nous, vous, il, elle. Gebruik je de stam plus S en de uitgang ONS, EZ, ENT. Werkwoorden à deux bases op être krijgen twee S in de meervoudsvormen en houden de accent circonflex op de I alleen bij de il, elle enkelvoudsvorm. Kijk naar de volgende. Connaître. Je connais, tu connais, il, elle, on connaît, de I met de accent circonflex. Nous connaissent met twee S, vous connaissez met twee S, il, elle connaissent met twee S. Met de uitgangen zeg je je connais, tu connais, il, elle, on connaît, nous connaissons, vous connaissez, il, elle connaissent. Andere werkwoorden, reconnaître, apparaître, naître, paraître, disparaître. Hoe leer je deze werkwoorden? Neem de stam van het hele werkwoord en zet twee S achter de stam bij de nous, vous, il, elle vormen. Laat de accent circonflex alleen bij de il, elle, on vorm. Leer ook de uitgangen. Connaître, je, tu, connais de I zonder accent circonflex plus uitgang S. Il, elle, on, connaît de I wel met een accent circonflex plus uitgang T. Nous, vous, il, elle, connaît de stam plus twee S plus de uitgangen ONS, EZ, ENT. Werkwoorden à deux bases, eindre, eindre, oindre. De letter N van werkwoorden op eindre, eindre, oindre wordt vervangen door de letters GN in het meervoud. Let op. Craindre. Je crains met een N. Tu crains met een N. Il, elle, on craint met een N. Maar nous craignent met GN. Vous craignez met GN. Il, elle craignent met GN. Met de uitgangen zeg je crains, tu crains, il craint, nous craignons, vous craignez, ils craignent. Andere werkwoorden, éteindre, rejoindre, peindre. Hoe leer je deze werkwoorden? Vervang de laatste N van de stam door een GN bij de nous, vous, il, elle vormen. Leer ook de uitgangen. Craindre, je, tu, il, elle, on. Craint de stam plus de uitgangen SST. Nous, vous, il, elle. Vervang je de N
door een GN plus de uitgangen ONS, EZ, ENT. Bijzonderheden. De laatste twee werkwoorden hebben ook twee bases. We beginnen met vaincre. Het werkwoord krijgt een QU achter de stam in het meervoud. Je vins, tu vins, il, elle, on vint, nous vainquons, vous vainquez, il, elle vainque. Ander werkwoord, convaincre. Let op, spreek de C niet uit. Voor het werkwoord savoir vervang je de V in het enkelvoud door een I. En in het meervoud zet je de V terug. Je sais, tu sais, il, elle, on sait, maar nous savons, vous savez, ils, elles savent. Zie de lijst verba 2 baas op présent partie 2 voor andere voorbeelden en maak de oefeningen.